want to invite you to Micro Shakespeare. Shakespeare in 8 minutes, here, today and tomorrow, between 7 and 10. Tenim un holandès també. Podeu fer-ho en holandès. Nou, kom allemaal een relaxte rapper op Simmerdeis. Dat is even relaxed en gaat luisteren. Ik ben er gewoon niet goed in, dus ik zit een beetje altijd te zoeken naar de letters. Omdat ik dan toch nog wel eens even achter de computer zit, nou lukt het wel een beetje.